samenwerking maakt een probleem vaak aan de voorkant al inzichtelijk, waardoor het eerder opgepakt kan worden, waardoor de uitwerking beter kan zijn en waardoor je eigenlijk soms niet problemen hebt, maar juist hele mooie totstandkomingen van dingen, zoals een nieuw podium of zoals een vernieuwing op het gebied van monitoring van veiligheid. Wij zeggen altijd, je moet eerst naar de inhoud kijken en daarna pas bijvoorbeeld naar zoiets als financiën. Als je het eerst over de financiën gaat hebben, ga je het waarschijnlijk nooit meer over de inhoud hebben. Want dan gaat het er alleen om wie betaalt wat en dan kom je er erg moeilijk uit. En dat hekje slaan, dat zit wel een beetje in de menselijke aard. Omdat je van nature dus misschien de neiging hebt om te zeggen van, dit is van mij. Er zit een soort behoudzucht in. Terwijl op het moment dat je zegt van nee, we gaan samenwerken en daardoor groter worden. Maar dan moet je ook af en toe over jezelf heen kunnen kijken. En denken van het is niet mijn belang, het is het grotere belang. Mm-hmm. En die vrijheid die hebben wij elkaar wel gegeven als het gaat tussen de politie, de gemeente, de andere diensten die erbij betrokken zijn. Events organiseren is sowieso samenwerken. Je zit met de verschillende partijen, je zit met de stedelijke overheid, je zit met de organisatoren, dat is al vanzelfsprekend. Je zit eventueel met de artistieke componenten in het verhaal, de creatieve componenten in het verhaal. Je zit met veiligheidsdiensten, private veiligheidsdiensten, met al de verschillende stedelijke of overheidsdiensten die actief zijn. Dus zonder die samenwerking, zonder een doorgedreven samenwerking, doorgedreven communicatie, kan je er de dag van vandaag niet meer aan beginnen. Basis voor succes is zeer duidelijk het feit dat mensen elkaar kennen. In Gent hebben we het geluk dat we op een niveau van een stad zitten waar dat absoluut nog mogelijk is om elkaar te kennen. Om te weten wie dat de collega's zijn. Als er iemand moet gecontacteerd worden in een noodsituatie of gewoon een minder dramatische probleemsituatie. Bijna iedereen heeft de gsm-nummer van de collega's gewoon standaard al in de telefoon zitten. We moeten niet gaan zoeken op netwerkkaarten, we moeten geen cascades gaan aflopen om bij de juiste persoon terecht te komen. Dus elkaar kennen is zeer belangrijk. Dat wil zeggen, ook als bijvoorbeeld steden, voor steden is het belangrijk om te investeren in dat menselijk kapitaal, dat vaste mensen actief zijn op de deelgebieden van evenementen. En dat is echt een meerwaarde. Een belangrijk punt van dat we niet vast moeten zitten in structuren en in protocollen. We zijn als commissie heel kritisch op dat de keuze is gemaakt om op te schalen naar grip 3. Omdat we denken dat heeft een negatief effect gehad op de effectiviteit van het overheidsoptreden. We zijn als commissie helemaal niet tegen multidisciplinair samenwerken. Uiteraard niet, dat is heel erg belangrijk. Maar je moet wel de juiste vorm kiezen. Denk het vanuit wat is nodig. En ook uit alle organisaties, hoe kunnen we elkaar helpen? En we hebben er ons zeer over verbaasd dat dat niet het uitgangspunt is geweest. Dat er vanuit de veiligheidsregio gezegd wordt, ja burgemeester, u heeft behoefte aan communicatieadviseurs, maar die kunt u alleen maar krijgen als u opschaalt naar grip 3.